Dag, welkom bij dit webinar. Mijn naam is Roger Bijns. Dit is deel 2 uit de serie van webinars met uitleg over de nieuwe Kleos webomgeving. En in dit deel behandel ik met name het zoeken en het git. Zoals u ziet zijn we weer ingelogd in Kleos en in dit geval zien we weer het dashboard. Ik ga even naar een volgende module, de module dossiers, om te laten zien hoe u kunt zoeken. En hoe je het git kunt aanpassen. Dit onderdeel noemen wij dus het git. Ten eerste hebben we weer onderscheid tussen eenvoudig zoeken en uitgebreid zoeken. Eenvoudig zoeken in dit voorbeeld is op nummer, naam, omschrijving of cliënt. Dus ik typ gewoon iets in. Bijvoorbeeld de letters ADV. En ik vind alle dossiernummers waar die letters in staan, maar ook inderdaad in de naam of omschrijving of in de naam van de cliënt. Dus dat is een hele eenvoudige manier van zoeken, maar is natuurlijk niet altijd voldoende. Vandaar ook de uitgebreide zoek. Die kent u uit uiteraard de classic omgeving, maar is hier anders qua opzet. Normaal gesproken zag u een scherm met allemaal zoekmogelijkheden. Dat is nu opgesplitst in delen. En u kunt elk deel apart toevoegen afhankelijk van wat u wilt gaan zoeken. Dus u klikt hier op dossier. En bijvoorbeeld kantoormedewerkers. En u kunt bijvoorbeeld zoeken naar alle dossiers van Roger Bijns, waar hij ook verantwoordelijk is. Zijn er meer dingen waar u op wilt kunnen filteren? Nou, dan klikt u nog een keer toevoegen. Bijvoorbeeld hier toevoeging. Want die heb ik de mogelijkheid om te bepalen of die op basis van betaalde zaken, standaard is het hiermee vertaald, en toevoegen, of toevoegen wilt factureren. Nou, u klikt hier op start en als het goed is vindt u nu alle dossiers waarbij Roger Bijns verantwoordelijk is en waarbij en het zijn betaalde zaken. Ik klik hier op start. Dat zijn kennelijk 3 dossiers. Wat je hier ook ziet, dat hierbovenin dus ook wordt onthouden waar je op hebt gefilterd. Zodat je ook meteen ziet van, hey, klopt het wat hier staat? En of heb ik misschien een onderdeel van een filter vergeten? Bovendien kunt u ook onderdelen wissen. Dus het kan ook zijn dat u zegt, nou, ik haal hier even de verantwoordelijke weg. Nou, nu is er ineens een extra dossier bijgekomen. Komt omdat ik kennelijk ook op een dossier sta waar ik wel sta, maar niet verantwoordelijk ben. Je snapt, door hier steeds meer weg te halen, hou ik steeds meer resultaten over. Verder is het mogelijk, als je naar uitgebreid zoeken gaat, om bepaalde zoekfunctionaliteiten te bewaren. Dat kon voorheen ook. Nou, dan klik je hier gewoon op staat als. Je geeft hem een naampje, je geeft aan of het voor jezelf is of ook voor collega's. En vanaf dat moment, als je hem hebt bewaard, kun je hem hier terugvinden onder de bewaarde zoekopdrachten. En kun je hem uiteraard hergebruiken. Hier staat er al eentje opgeslagen, een opdracht om alleen de betaalde zaken snel te vinden. Dan hebben we hieronder het git. Wat zien we hieronder? Ten eerste hieronderin al een mogelijkheid om aan te geven hoeveel dossiers je op de scherm tegelijkertijd wil zien. Ik ga het even weghalen. Alle dossiers. In dit geval zijn dat er 25. Dus als ik een folderpagina aanklik, krijg ik het restant te zien, want er zijn totaal 40 dossiers in het zoekresultaat. Je kan hier ook een andere keuze maken. Ik wil de eerste 50, 100 of 200 tegelijkertijd zien. Verder is het natuurlijk heel simpel mogelijk om een dossier te openen. Dat doe je gewoon door erop te klikken. Nou heb ik het dossier al geopend. En ik kan heel simpel terug naar dossiers door hierop te klikken. Ik had ook dit kunnen doen. Ik open het dossier en maak gewoon gebruik van de browserfunctionaliteit. Dus dat kan ook. Ik kan ook een dossier op een andere manier openen. Ik kan bijvoorbeeld hier met de rechtermuis op klikken. En dan krijg je eigenlijk browserfunctionaliteit. Ik kan namelijk zeggen, nou, open hem maar in een nieuw tabblad. Dus in plaats van wat je voorheen gewend was in Kleos Classic, dat er rechts een tabblad op stond, is het nou gewoon een browser tabblad geworden. Hier heb ik het dossier openstaan. Kan ook op een andere manier. Ik kan ook gewoon op deze link klikken en deze slepen naar boven. En dan hierboven loslaten. En dan opent hij hem ook. Dat kan overigens ook met andere links. Dus je zult merken als u met een link sleept naar boven. Dat u meestal ook de mogelijkheid hebt om dat meteen dan daar als nieuwe tab dat te openen. Maar verder zit u hier achter het dossier een drietal puntjes. Als je daarop klikt. Dan zie je de mogelijkheid om te openen, te wijzigen enzovoort. Dus herkenbare zaken uit Kleos Web. Oh, klik hier aan.
U kunt ook met de rechtermuis gewoon in de regel klikken. In plaats van op drie keer krijg je dezelfde mogelijkheid. Dus dat is ook een optie. Je kunt ook in de regel dubbelklikken. Dan opent u het dossier ook. Dus hoef je niet per se op de link te klikken. Je kunt ook op de regel gewoon dubbelklikken. Nou, je ziet dat ik net hier klik. Maar het is gewoon een kruimelpad. Hè. Hij laat hier gewoon welke stap je hebt gedaan om hier te komen. En door gewoon op de onderkant van het pad te klikken. Kom je weer terug in dat scherm wat je daar geselecteerd hebt. Meer. Ja, het scherm, dit zoekresultaat wat we hier hebben staan, dat kun je aanpassen. Ik kan de kolommen bijvoorbeeld breder of smaller maken. Ik kan door de titel aan te klikken deze kolom sorteren. Verder zien we als we op een regel klikken dat je rechts wat meer detailinformatie ziet over de geselecteerde regel. Als dit schermpje in de weg staat, ja, je kan het ook wegklikken en hier weer mee openen. Verder hebben we onderin een tandwieltje staan. En met het tandwieltje kan je, net zoals de widgets van het dashboard, kun je zeggen, nou, ik wil bepaalde kolommen niet zien. Stel dat ik de omschrijving niet zou willen zien. Widget uit. Maar je kan ook de volgorde veranderen. Dus stel dat je zegt, nou, ik wil deze kolom wat meer omhoog. Dan kun je gewoon hier dit aanklikken, naar boven slepen. En dan zie je dat die twee kolommen ineens zijn omgedraaid. Nou, mocht je de hele layout hebben aangepast door te slepen. Je kan natuurlijk ook. Dat ga ik zo meteen laten zien. Je kan de hele layout aanpassen. En kun je later hiermee alle aanpassingen weer ongedaan maken. Nou, wat nog meer kan is dit schuifje naar rechts zetten. En dan krijg je nog meer mogelijkheden. Ik kan nu namelijk ook gaan filteren. Stel dat ik. Ik zal dit even naar beneden slepen. Stel dat ik wil filteren op bepaalde advocaten. Nou, die zeggen van, nou, zoek, geef alle dossiers waar Roger Baeens verantwoordelijk is. Jeroen, Ruud en Rimmel. Nou, ik klik op oké. En nu krijg ik alleen maar die dossiers te zien. Ik kan bijvoorbeeld filteren door hier op het rechtje te klikken. En te zeggen, ja, maar ik wil alleen maar de advieszaken en de algemene zaken. Dan krijg je alleen maar de advieszaken en de algemene zaken zien. En ik wil ze misschien ook nog een keer groeperen. Bijvoorbeeld per type zaken. Dus dat ik dit titeltje kan gewoon omhoog slepen en loslaten. En dan zie je dat hij hier het gegroepeerd heeft. Eerst alle advieszaken en daarna alle algemene zaken. Nou, nu heb je in feite een soort eigen overzichtje gecreëerd. Met een aantal kolommen die je wel of niet hebt uitgezet. Je hebt misschien gefilterd. Je hebt eerst nog gezocht. Hoe ook dit uiteindelijke resultaat. Hè, door het manipuleren van het grid. Kunnen we naar Excel toe sturen. Dat doe je door op dit knopje te klikken. Nou, hier staat, komt de automatische pop-up. Met een uitleg wat hier de bedoeling van is. Dus dat kun je weer gaan bekijken of niet. Nou, ik kijk dat later. Ik ga nu even op die download knop. Die export knop klikken is het eigenlijk. Exporteert dit scherm naar Excel. Dat heeft het nu gedaan. En voilà. Dit is eigenlijk het resultaat van deze functie. Ik heb nu de layout en de inhoud van het scherm wat ik net had getoond. En daarmee zijn we alweer aangekomen bij het einde van deel 2 van het webinar.